Ja, ik ben Bart Klosses, ik ben 32 jaar, geboren en getogen in Kaasselen. De ganse jeugd daar mooi doorgebracht, al leuk gehad. En daarna ben ik gaan studeren, ben ik in Nijmegen gegaan en ook een baan gevonden in Nijmegen. En inmiddels ben ik wonen en werken nog steeds in Nijmegen. Ik geef les op de middelbare school, maar desondanks toch altijd de binding gehad met muziek maken. En met mijn oude vereniging, de Fanfare in Kaasselen. En reis ik nou vrijwel iedere week reis ik op en neer van Nijmegen naar Kaasselen om lekker muziek te maken. Dus normaal gesproken geef ik les tot een uur of 4:30 of zoiets dergelijks. Dan nog dingen afmaken, weet ik veel wat. Ben ik rond een uur of 6 ben ik klaar hier met lesgeven met werk. Dan stap ik mooi de auto in. En dan ben ik dus rond 7:15 ben ik dan met pam. Heb ik 3 kwartier om te eten, want om 7:30 mag ik op de fiets zitten. Voor de repetitie. En dat ik er keurig gewoon mooi om 7:15 dat ik er ben. Ja, als ik dan bij de repetitie ben, dan is het eerste is gewoon heel praktisch. Gooi ik gewoon mijn spullen pakken. Dus instrumenten uit, koffer standaard opzetten en spullen klaarzetten. Ja, zodra de repetitie begint is gewoon repeteren. Dus dan is gewoon opletten met doen, lekker muziek maken. En ondertussen uiteraard een beetje wat gezelligheid ook. De krachten van een fanfare is die verbindende factor in de dorp, de cultuur, die verbondenheid die je door met hebt. Dat zorgt ervoor dat al die kleine kernen binnen, in ieder geval gemeente Venneroy, maar ook elders in Limburg, dat bruisen blijft, dat er binding is, dat we elkaar blijft ontmoeten. Al die verenigingen hebben door een factor in die zorgen voor die verbinding, zorgen voor die cohesie, waardoor het zo'n dorp begint te leven. Ook bij mijn huwelijk is de fanfare aanwezig geweest, dat is traditie. Bijzondere gelegenheden, zoals je getrouwd of met andere zaken in de dorp, komt de fanfare altijd naar voor een serenade. Dat vind ik een heel mooi teken van hoe die binding is. En wat je zelf iedere keer voor andere mensen doet, want maakt ook stuk tussen de mensen zelf om een serenade te geven. Dus ook kei leuk om een keer te ontvangen. Dat is mooi, dat is leuk. Het teruglopen ledenaantal is bij veel verenigingen in Limburg is een probleem, dat is in de rest van Nederland. En als vereniging als fanfare proberen wij dat op verschillende manieren aan te pakken. Wij benaderen leerlingen op de basisschool, proberen ze kennis te maken met muziek. Ook bij volwassenere mensen benaderen wij ze ook af en toe van, goh, is muziek maken niks voor jou? En oh, jij hebt door en door vroeger muziek gemaakt, zullen we bij ons willen doen? En op die manier hoek te maken aan de vereniging van, hé, dat is gaaf, dat is leuk, dat is mooi muziek maken, dat wil ik ook gaan doen. Dus zelfs met voetballen, je kunt alleen met een voetbal tegen een muur aantrappen, maar voetballen in een team is uiteraard veel leuker. Je kunt wedstrijden spelen, kunnen zelf ontwikkelen en zien er mooi bezig. Ja, dat geldt met een fanfare ook. Je het ervaren, je het een jaar metrijden. En dan zul je zelf zien dat je geslaafd raakt, dat je dat gewoon wil blijven. En dan zit je zo voordat je het wedstrijd gewoon 22 jaar bij de vereniging met 20 jaar vol plezier en gezelligheid.